Zo, Steven, zijn we weer. We zijn er weer. We gaan het hebben over Marvel. Daar weet ik wel wat van. Ja, dat verwacht ik al. Hoe heet dat? Ja, Phase 4 komt eraan. Ja. Ik hou me hard vast. Ik weet niet of jij... Ik ben heel benieuwd, want we hebben nu natuurlijk die eerste 3 fases die hebben we gehad. Afgesloten verhaal. Redelijk. Ja, denk ik wel. En wat ze nu eigenlijk voor het eerst gaan doen is niet alleen maar het verhaal vertellen in de films, maar ook het verhaal vertellen in een aantal limited tv-series die erbij gaan komen. Oh ja. De hele vierde fase die is natuurlijk al... Agents of S.H.I.E.L.D. of Nee. Nou ja, goed. Agents of S.H.I.E.L.D. was het eerste tv-ding wat Marvel deed. Mm-hmm. Dat was echt een spin-off van films. Maar dat hebben ze eigenlijk heel snel losgelaten. En dus de tv-serie die ging zijn eigen gang, de films gingen zijn eigen gang. Je had de Netflix-series, dus Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage. Die eigenlijk helemaal los stonden van het hele filmgebeuren. Maar wat ze nu gaan doen, nu heeft Disney Plus is nu natuurlijk een ding. Mm-hmm. Dus wat Phase 4 gaat doen is een verhaal vertellen over verschillende platforms heen. Alles is al uitgemapt voor Phase 4. Ja, het zijn een 6-tal films en een 5-tal limited tv-series. We beginnen natuurlijk... het is een beetje lastig om nu te zeggen waar we mee gaan beginnen. Ja, want wat er op stapel staat, wat ik weet... Jij bent alle release dates die worden nu natuurlijk een beetje overhoop gegooid. Ja, het is nou een beetje een zootje. Maar wat ik wel weet... is dat Doctor Strange 2 staat op stapel. Ja. Black Panther 2 weet ik niet wat daarmee gaat gebeuren. Want die Boseman is nou dood. Maar, maar nog steeds wel aan de planning voor zover ik weet. Maar is Strange 2 is dat al onderdeel van Phase 4? Of is dat nog... Wat er nu bekend is Phase 4 dat wordt een Black Widow solo film. Ja. Die is al gemaakt. Maar die speelt zich wel af nog voor Endgame. Het is eigenlijk een Origins film. Nee, niet Origin. Hij speelt zich af na Civil War. Oh ja, voor Endgame. Dat is waar, ja. Ja, dat is zo. Wanneer precies? Ja. We krijgen een nieuwe titel. Shang-Chi, Legend of the Ten Rings. Shang-Chi ken ik niet zo goed. De Ten Rings, dat gaat zich voor zover ik weet een beetje afspelen in die... weet je nog de eerste Iron Man dat Tony Stark op een gegeven moment gevangen werd genomen in dat... in die setting gaat zich dat een beetje afspelen, heb ik gehoord. Wat gaan ze met Captain Marvel doen, Steven? Jij bent geen fan van Captain Marvel, hè? Man, hou op. Nee. Ik vond Captain Marvel leuk. Er komt een Captain Marvel 2, maar die zit niet in Phase 4. Phase 4 is nog... Ik heb allerlei problemen met Captain Marvel. En dat is echt niet alleen Brie Larson. Ik geloof niet dat... Brie Larson is een mooie griet. Weet je wel, ik bedoel, geen misverstand erover. Maar ik geloof dat het character Captain Marvel, zoals dat in die film is neergezet, niet... alles is niet verdiend, als je begrijpt wat ik bedoel. Tony Stark, dat was iemand met fouten en gebreken en het was een patser enzovoort. En alles werd van hem, zo kwam die film in. Hij was een wapenverkoper en hij was succesvol, het was een playboy en weet ik veel wat. En dat werd, toen kreeg hij dat voor zijn kiezen in Afghanistan of weet ik veel waar, ergens in de woestijn. En toen werd alles van hem afgenomen. Ja. En toen moest hij alles van de grond af aan opbouwen. Dramatisch, en in het verhaal maakte hem dat, even los van hoe je over Downey Jr. denkt en zijn invulling, maar maakte hem dat een interessant karakter. Ja. Want het hele Iron Man en zelfs
Iron Man, toen die er eenmaal was kwetsbaar. Ja. Want hij kreeg klappen en dat hele extra. Maar dat past natuurlijk ook wel een beetje bij het karakter aan zich. Want Tony Stark heeft natuurlijk geen superpowers. Nee, maar goed. Tony Stark heeft gewoon een hele diepe zak. Thor had wel superpowers. Ja. Asgard, weet ik veel wat allemaal. Maar was ook kwetsbaar. En had ook zijn gebreken. En kreeg ook klappen van Hulk. En weet ik veel wat allemaal. Ja. En werd zijn strot dichtgeknepen door... Ja. Maar Captain Marvel is ook gewoon een van de sterkste superheroes in het hele Marvel-universum. Die snoof een beetje blauwe kook uit die dingen vandaan. Ja. En vervolgens kreeg ze werd ze onkwetsbaar, onoverwinnelijk en kon ze alles. En, dat is Captain Marvel. Ja, maar het is dramatisch geen interessant karakter. Nog even los van de invulling die met Brie Larson eraan gegeven wordt. Een beetje. Het is geen sympathieke. Het is niet iemand met wie je als kijker snel aan boord gaat. En dan hebben we niet over het verhaal wat Captain Marvel vertelt. Want nou ja, goed, daar zou ik nog van alles over kunnen zeggen. Maar oké. Als ik dat nou even neem voor wat het is, dan heb ik een probleem met het karakter Captain Marvel. En in zijn dramatische opbouw. En de manier waarop dat karakter, en het zal wel allemaal conform de comics zijn. Maar wat ik heb meegekregen, weten doe ik dat niet. Uit eigen bevinding. Maar wat ik opvang, is dat ook bij de comic diehards Captain Marvel, nou laat ik het mild zeggen, niet onomstreden is. Nee. Nou, scherper gesteld, dus hopen hebben er een enorme hekel aan. Ja, maar om dezelfde redenen. Ja. Of althans. Nou komt daar ook wel een flink stukje social justice warrioring bij kijken. Ja, daar probeer ik zoveel mogelijk los van te komen, weet je ook wel. Maar Maar ja, kijk, ik bedoel... Hoeveel engagement haalt een film bij mij weg? Eist de film bij mij op? Dat is waar ik dat soort films aan meet. Ja. Weet je wel, ga ik erin mee en vind ik het leuk. Nou ja, dat had ik dus met Captain Marvel wel. Oké, nou ja, dat kan. Ik had dat met Black Panther overigens ook niet. Want zodra hij dat pak dichttrekt, is hij ook onoverwinnelijk. Ja. En dat pak heeft hij ook niet verdiend op de manier waarop Stark zijn outfit heeft, op de manier waarop Thor de Mjolnir heeft verdiend, op de manier, enzovoort. Al die karakters hebben hun tot Scarlet Witch aan toe, hè, die in het puin begraven lag van Sokovia. Ik denk dat we over Scarlet Witch minimaal een volledige aflevering zouden kunnen wijten. Oh god, ja. Niet eens alleen vanwege Liz Olsen. Ja, dat is een secret crush van mij. Dat vind ik een mooie vraag. Maar ook omdat ik Scarlet Witch een van de meest interessante characters vind uit het hele Marvel pantheon, zou ik bijna zeggen. En ik vind eigenlijk... Komt dat in Phase 4? Want we zouden het over Phase 4 ja, komt dat? En dat vind ik... eigenlijk heel interessant, want Wanda Maximoff krijgt Wanda en Vision, die hebben natuurlijk een relatie, een ding. Vision is klaar, toch? Nee, want die krijgen een serie. WandaVision. Oké. Maar dat is dan waarvan we officieel nog niet weten wanneer die dan speelt, of dat tevoren is. Kijk, en Vision is natuurlijk ook een android. Een hybride, of hoe je het noemen wil. Ja. Dus ja, daar valt ongetwijfeld in comics is nooit iemand echt dood. Sorry, ja, Phil Coulson. Precies. Die was tamelijk dood hoor. Maar toen toch weer niet. Ja, en toen toch weer niet. Maar goed, er komt dus in ieder geval een serie WandaVision over. Bij mij niet zonder slag of stoot om daarin mee te kunnen gaan hoor. Overigens. Maar Scarlet Witch en Vision. En dat is dus wat ik net vertelde, dat het verhaal wordt nu verteld niet alleen maar in de bioscoopfilms, maar ook in een aantal series. Ja. En Wanda Maximoff, Scarlet Witch, die krijgt dus weer, dat verhaal gaat heel erg doorgeweven worden in
Doctor Strange en The Multiverse of Madness. Dat zag ik aan de poster, ja, daar stond zij bij. Dus zij speelt daar een rol in Strange. En Scarlet Witch is natuurlijk, is bekend om haar reality-altering powers. Een van de, wat mij betreft, allerbeste storylines uit de Marvel-geschiedenis. Uit de comics zelf. Uit de comics. Bronmateriaal, zeg maar. Draait om Scarlet Witch. Dat is de House of M storyline. Waarin ze eigenlijk op enig punt de draad kwijtraakt. Helemaal loco gaat. En vervolgens de hele realiteit op zijn kop zet. Heel ingewikkeld verhaal. Ga ik je nog wel eens een keertje off camera uitleggen. Maar mutants zijn, de wereld draait om mutants basically. En die eindigt komen de X-Men daar ook bij? Ja. Dus, met de gedachte in het achterhoofd dat Disney nu natuurlijk ook eigenaar is van de daarom zeg ik dat ook. Ja. Hoop ik, maar verwacht ik. Ja, ik weet niet of ik het verwacht. Ja, Scarlet Witch is natuurlijk de origin story van Scarlet Witch. Ik struikel over mijn gedachten op dit moment. Rustig. Ja. Kalm. Haal even die baan. Witch. Ik raak helemaal opgewonden van Scarlet Witch. Kalm aan. Scarlet Witch heeft in de comics een origin story uiteraard. Daar is ze de dochter van Magneto. Oké. Wat de films later hebben geretconned. Omdat natuurlijk de X-franchise niet bij Disney en dus niet bij MCU hoorde. Er waren toen twee totaal dus werden Scarlet Witch en Quicksilver een soort science experiments. Ja. Die gedachtegang. Ik herinner me dat verhaal. Ja. Maar nu de X-Men weer in het hele pakket meegenomen kunnen worden. Op enig moment. Dat zal niet in Phase 4 gaan gebeuren. Moet Magneto ook op Sokovia gewoond hebben. Dus, in de WandaVision serie komt dus ook Agatha Harkness. Dat is een van de Upper Witches. Die Scarlet Witch heeft opgevoed vroeger. In de oorspronkelijke of in de origin story waarin ze de dochter van Magneto is. Oh, oké. Dus misschien dat er wel het een en ander geschoven gaat worden in de origin story. En uiteindelijk... Uiteindelijk is het natuurlijk ook de bedoeling dat vanaf Phase 4 ook weer een soort eind... Kijk, en dat kan Kevin Feige wel. Die weet dat soort dingen over het algemeen aardig aan elkaar te knopen. Kijk, die blijft aan boord met dat hele gedoe. Ja, sterker nog, Feige is nu de CCO van heel Marvel. Oh, oké. Die is omhoog gevallen. Ja, maar niet bij gebrek aan gewicht. Nee, akkoord. Nee. Maar goed, uiteindelijk zal het natuurlijk weer één grote megafilm worden. Maar in mijn gedachten, naar mijn verwachting ook, kan dat nog twee kanten op gaan. Of ze gaan inderdaad de Scarlet Witch Mutants route en dan gaat het hopelijk richting House of M. Want ik ben heel benieuwd wat dat op het grote scherm zou gaan worden. Tegelijkertijd hebben de Russo's gezegd, de Russo-broers die het hele tweede deel van... Infinity Saga opgenomen bestaan ze ongeveer. Ja, zo ongeveer wel. Die hebben gezegd dat ze heel erg graag Secret Wars willen gaan doen. Secret Wars is een soort Infinity War, maar dan nog groter. Dat is eigenlijk, komt het er in het kort op neer. Dat is een storyline die oorspronkelijk uit de 80e jaren komt. In de comics. Waarbij alle good guys en alle bad guys op één battle world planeet worden gedropt. En samen moeten werken om het op te nemen tegen één... Alles overkoepelende bad guy. Een soort Thanos. En dan hoop ik weer... Wat ook een heel interessant verhaal op kan leveren. Ook natuurlijk over... Maar dan hoop ik weer dat ze met hun antagonist dezelfde benadering erop nahouden als dat ze met Thanos hebben gedaan in Infinity War. Mm-hmm. Dus niet in Endgame. Daar was die eigenlijk een platte bad guy. Dat is mijn kritiek op Endgame. Of sorry, ik haal ze door elkaar. En dus niet in Endgame. Waarin die eigenlijk een wat plattere bad guy is. Wat ik minder interessant vind. Mm-hmm. Maar in Infinity War was het een diepere bad guy. Hij was nog steeds de bad guy, maar met een begrijpelijke motivatie.
waar je het niet mee eens hoeft te zijn, waar je niet achter hoeft te staan, maar die wel begrijpelijk is. Thanos had een goed verhaal. Argue waarmee Thanos in Endgame helemaal niet zoveel voor zelfs. Nee, ja, nou, op het eind wel, maar hij wilde gewoon al het leven uitroeien en overnieuw beginnen. De helft. Nee, in Endgame alles. Oh, zo ja. Ja, in Endgame alles en overnieuw beginnen en zo. Maar ze maakten hem veel platter en voor mij veel minder interessant. En waarom ik Civil War, maar waarin je... Infinity War. Nee, Civil War ook, hè, waarin beide kanten een verdedigbaar standpunt hebben. En dan kan je, dat is een kwestie van persoonlijk wereldbeeld met wie je dan meegaat. In het geval van Civil War. Captain America of Stark, die dan ook nog eens een keer, zeg maar, contra-character die standpunten innemen en dat ook op een organische manier hebben uitgewerkt. Vond ik geniaal in die film. En ik vond Thanos ook geniaal in Infinity War. Waarvoor overigens de basis werd gelegd in Winter Soldier. Dat was ik dus de vorige keer bij mijn top 10 nog vergeten te vertellen. Dat in Winter Soldier eigenlijk de basis wordt gelegd voor de manier waarop Captain America in de wereld staat. En dus ook in Civil War vervolgens. Ja, hij verandert daar verandert hij. Van die All-American guy, dat is de karakterontwikkeling. Ja. Dat maakt Winter Soldier zo goed. Ja, en dat maakt Captain America ook interessant. Oh, zeker. Snap je? En ik hoop dat ze met dezelfde diepte, want dat is eigenlijk het punt waar ik naartoe wil, want we hebben het over Phase 4. Ja, we gaan door. Ik hoop, en ik haal dit erbij, om de zorgvuldigheid te benadrukken die tot en met Infinity War, dus niet in Endgame, maar tot en met Infinity War, is de zorgvuldigheid die is betracht met het inkleuren van het karakter van je antagonist. Ja. Ik hoop dat ze met dezelfde zorgvuldigheid, dus niet met die zwart-wit inkleuring, maar meer met een soort dilemma-achtige benadering, de antagonist ook invullen in Phase 4. Dat zou mijn scepsis, die ik wel degelijk heb, want de interessante karakters zijn eruit, dus die moeten opnieuw worden opgebouwd. Dat zou mijn scepsis al voor een belangrijk deel wegnemen. Dus niet alleen hoe zien de good guys eruit, maar vooral ook hoe ziet de bad guy eruit. Eigenlijk zijn er maar 2. Of is het gewoon iemand die plat het hele universum wil beheersen? Nou, nee, en iedereen, weet je wel, iedereen wil doodmaken of zo. Als ze de Secret Wars mee. storyline ingaan, dan zeker niet. Als ze de House of M storyline ingaan, ook niet. Nou, oké. Ik heb daar... Feige, ik heb daar wel vertrouwen in. Feige natuurlijk wel inmiddels zoveel krediet, ook bij mij wel opgebouwd om het niet helemaal niet te zien zitten. Maar ik hou toch mijn hart een beetje vast. Ik kijk er wel naar uit. Tijdgeest veranderen. In dat opzicht... Er komt natuurlijk een moment ook dat Marvel films, want het is natuurlijk geweldig gegaan. Ook die zullen ongetwijfeld nog wel een keer en dat komt natuurlijk. Ja, natuurlijk, zoals dat gaat. Maar het voordeel is, ze hebben laten zien dat ze ook onbekende characters, we gaan nu natuurlijk voor een redelijk groot deel gewoon het onbekende in. Ja. Zeker in Phase 4. Ze hebben wel laten zien dat ze dat aankunnen. Want Guardians of the Galaxy, daar had ook nog nooit iemand van gehoord voordat de film uitkwam. Nee. Wat je er vervolgens ook van vindt. Ik vond het wel leuk. Guardians. Zeker de eerste. Ja, eens. Ja. Maar dat ga je nu natuurlijk krijgen bijvoorbeeld met de Eternals, waar nu ook nog nooit iemand van gehoord heeft. Nee. En Shang-Chi en The Legend of the Ten Rings. Ja, maar Guardians vertelt een leuk verhaal. Ja. En ik kom met een cliché-argument, maar een goed verhaal, daar valt of staat je ding mee. Hè? Dus ik denk de film waar ik me in Phase 4 het meeste zorgen om maak, is de nieuwe Thor film. Is dat nog steeds met Hemsworth? Ja. Oké. En dat... Ja, jij bent geen Thor-fan, hè? Ik vind het wel geinig, maar jij bent... Nou, ik vond de eerste Thor prima. Het is Marvel rechte rijtje voor mij, maar dat zegt meer over de kwaliteit van de rest. Ja, oké. Ja. The Dark World vond ik persoonlijk de beste.
En dat is ook omdat hij, het echt de duistere kant op ging, zeg maar. Mhm. Ik vond Ragnarok niet om door te komen. Dat ligt aan mij. Dat geef ik onmiddellijk toe, want de rest van de wereld zweert erbij. Nou, zweert erbij. Maar ik trok die onderbroekenlol zo verschrikkelijk slecht. Ja, dat is Waititi, hè? Ja, nou, Waititi kan ook goede films maken. Jojo Rabbit, waar ik het net al even over had. Of misschien heeft net toen we het over Oscar-films hadden. Vond ik een geweldige film. Hij kan het echt wel. En hij heeft episodes van The Mandalorian, een episode van The Mandalorian gemaakt. Ook helemaal goed. Maar is die Star Wars spin-off, hè? Ja, maar Ragnarok, nee, dat was niet mijn ding. Dat werd, ik begreep dat Hemsworth iets meer met zijn comedic timing wilde gaan doen. En met zijn haar. En met zijn haar. Zelfs Jeff Goldblum kon niet heel veel redden aan die film. En voor de nieuwe Thor is dat combootje weer terug, hè? Waititi en Hemsworth. Doen die Guardians er ook, Chris Pratt en zo, doen die Guardians er ook aan mee dan? Weet ik niet. Want daar is die... Nee, we hebben het pas, die film komt geloof ik pas in 2022. Okay. Wat er wel gaat gebeuren is dat Jane Foster terugkomt, Natalie Portman. Ik ben geen fan van Natalie Portman. Ik vind een mooie vrouw, maar er gaat voor mij geen enkele binding vanuit. Wat Olsen wel heeft, zeg maar, ook een mooie vrouw, maar die heeft, zeg maar, die, op mij althans, die dat magnetische. En Portman totaal niet. Dat is voor mij een kille... Ze is geen Liz Olsen inderdaad, maar nee, ik kan Natalie Portman best hebben. Maar ze staat voor het door de deskundigen slaan er hoger aan. Hè? Zij gaat dus Thor worden. Ja. En dat is ook een storyline uit de comic dat Jane Foster Thor wordt. Ja. Oh ja. Maar het is niet daarom dat ik er huiverig voor ben. Het is puur echt weer... Ja, dat vond ik ook een probleem met Dark World. Het moet geen slapstick worden. En dat Ragnarok neigde mij te veel naar slapstick. En je weet, ik ben niet zo heel goed met humor. Nou, ik even niet. Dus... Maar al die Marvel films, dat onderscheidt ze natuurlijk. Is een van de onderscheidende kenmerken van de DC films. Is natuurlijk dat die DC films minder humor hebben. Klopt. Al die Marvel Klopt. films. En het luchtige uit Marvel films vind ik ook hartstikke goed. Dat doet prima. Ja, het blijft een comicverfilming. Maar het moet niet doorslaan. En dat was mijn probleem met Ragnarok. En eigenlijk ook wel een beetje met de tweede Guardians of the Galaxy. Die had daar ook een beetje een handje van. Ja. Maar goed, dat is ik hoop dat ze er wat moois van gaan maken. Ik kijk er wel naar uit. Ja, ik ook. Weet je wel, ik vind het altijd wel geinig, die Marvel dingen. Ja. En ik hoop dat ik het geinig blijf vinden. Ik bedoel, ik kijk liever naar een goede film als dat ik ik kijk naar iets waar ik niet... wat ik met Captain Marvel had. Hè. Ik denk, zo zit ik nou te kijken. Uit. En mooi. Wanneer gaat dat feest beginnen? Nou, dat ligt eraan, hè. Eigenlijk zou Black Widow nu al uit zijn. Die staat nu, voor zover ik weet... April Wacht, ik kan het even heel makkelijk opzoeken. Black Widow is nu de eerste geplande film op 7 mei 2021. Nou, zak ernaast. En daarna Shang-Chi op 9 juli. Ook volgend jaar. Ja. Disney kennende hebben ze... We krijgen volgend jaar 4 films. 5 november Eternals. En dan 17 december het nieuwe Spider-Man. En dan 11 februari 2022 de nieuwe Thor. En 25 maart 2022 Doctor Strange in the Multiverse. Dus over 1,5 jaar weten we waar we staan. Overigens een horror schijnt te gaan worden. Welke? Doctor Strange. Die gaat wat meer tweede horrortonen krijgen. Okay. Wordt dat geregisseerd door Sam Raimi. Dat weet ik wel. Ja, dat wist ik wel. Dat het Sam Raimi... En dan krijgen we nog de series. Dus WandaVision. We krijgen een serie over Hawkeye. Waarin die waarschijnlijk... Met Renner ook of een andere acteur? Sorry? Met Renner ook of een andere acteur? Die waarschijnlijk de mantel gaat overdragen aan een nieuwe Hawkeye. Waarvan ik even de naam kwijt ben.
Ook heel vol. We krijgen She-Hulk natuurlijk. Met Tatiana Maslany van Orphan Black in de hoofdrol. Dat vind ik een idee, daar kan ik helemaal niks mee. Orphan Black? Nee, de She-Hulk. Oh, oké. Maar ja, vind ik niks. Met die bloedtransfusie. Mark Ruffalo doet er ook aan mee in ieder geval. Ja, moet dan weer per se vrouwelijk en sterk zijn. Ik heb niks tegen sterke vrouwen. Het is niet goed genoeg om daar wat zinnigs over te kunnen zeggen. Maar ik ben wel fan van Tatiana Maslany. Dus, ik heb wat meegekregen over de ontwikkeling van het verhaal van de She-Hulk. En het lijkt heel erg op Batman en qua achterliggende idee. En het is ook weer zoiets waarin het thema tot hoofdzaak wordt verklaard. Hè? Want het moet dan ook weer een sociale... nou ja, goed. Nou ja, again, Marvel heeft credits genoeg. Ja, akkoord. Om een goed verhaal, als het een goed verhaal is. Om het in ieder geval te gaan kijken. En ik kan er dan altijd vervolgens nog van zeggen dat ik het niks vind. Als we het een goede film vinden, vinden we het een goede film. En dan probeer ik al mijn vooroordelen uit te schakelen. En wat ik wel leuk vind, is dat ze dus de characters die in de... Kate Bishop, dat wordt een nieuwe Hulk. Kijk, ik moet even nadenken. Dus de characters uit de series, die worden dan dus ook meegenomen in de films, zeg maar. Wat voorheen natuurlijk nog niet echt het geval was. De series stonden echt los van de films. Maar dat wordt nu dus echt daarin meegenomen. Oké. Dus we gaan het meemaken. We gaan het al... Vanaf volgend jaar. Nou ja, dit jaar al, want WandaVision komt dit jaar al uit. Als corona zich een beetje gedraagt, dan gaan we het kunnen we eindelijk vrij snel. Kunnen we eindelijk weer naar de bioscoop? Nou, ja, we zitten nou goed met de horrors, want Halloween komt eraan. Ja, daarom. Dus ik heb het wel naar mijn zin. Maar goed, het ligt allemaal wel redelijk stil. Steve, we spreken elkaar de volgende keer.